Met hulp van zijn vrienden was het cowboy-crimineel Charlie Ball and Chain gelukt te ontsnappen uit de gevangenis. Goed om je weer op vrije voeten te zien, Charlie. Guys. Thanks voor het naar binnen smokkelen van deze lepel, waarmee ik in 7 jaar een tunnel heb kunnen graven. Kleine moeite, Charlie. En thanks voor het naar binnen smokkelen van deze poezenfoto, waarmee ik alle bewakingshonden heb kunnen afleiden. Daar zijn we buddies voor, Charlie. Hebben jullie een vluchtroute voor me? Check. En een paard? Nee, we hebben geen paard. Geen paard? Maar guys, ik moet hier zo snel mogelijk weg. Paarden kosten veel geld. Voor hoefijzers en duur paardenvoer. Wij hebben voor jou een racefiets. Een racefiets? Hiermee kun je topsnelheden halen. Wielrennen is een prachtige sport. Alle sheriffs zoeken naar cowboyboeven op paarden. Maar een cowboy op een racefiets, dat verwachten ze niet. Maar straks krijg ik een lekker baand. No problemo. Ringo rijdt achter je aan om bij pech je baan te verwisselen. Pieter zorgt voor koolhydraatrijk voedsel en masseert je kuiten. Maar wat als ik het niet volhoud of ik fiets verkeerd? Wij blijven in de buurt en we praten je er doorheen. Daar zijn we buddies voor, Charlie. Guys, denken jullie dat ik het echt in me heb om een wielren cowboy te worden? Wielrennen is voor doorzetters. Ben jij een doorzetter, Charlie? Zo werd Charlie Ball and Chain de eerste cowboy op een racefiets. Helaas reed hij al na een kwartier tegen een cactus en kreeg een lekke band. Die werd niet snel genoeg geplakt, waardoor hij opnieuw kon worden gearresteerd. En wielrennen werd nooit heel populair in het Wilde Westen.